Denk je dat vissen echt zal blijven? Ik bedoel, alles verandert. Gewoon, Nou, de jeugd doen nog allemaal kapelvissen. Die doen niet met een vaste stok vissen, wedstrijdvissen. Die pakken ze in een blokloer en die flikken dat erin gewoon in de tuin liggen en een paar piepers draaien. Als dat ding begint te piepen, dan rennen die in een keer. wat vinden ze ervan? Niks. Moet een dobbel zien bewegen, dat moet de natuur zien. Maar rennen die de ratten niet op de vuur, die hebben nog niet gezien dat er een rat loopt, bewijzen van. Een koolpenneken en er weer een paar hamburgers in gebakken of zo wat, en dan is het klaar. Verwacht je dat vissen echt gaat veranderen? Ja, dat is nou wel op veel vivers, hij is gewoon van die commerciële kapelvivers. En dan ken die jongen uit Eindhoven, die gaat er veel naar België toe. En bellen op zo'n kapelviver. En als de winnaar geen 200 kilo heeft, dan komt er een dierenarts bij. En dan kan je goed zien dat ze 3-4 weken niet op de vijver mogen vissen. Oké. Ja, dan moet je gewoon zo denken, als het bestand met een knal vol zit, sommige vissen zitten er in de vijver, die moeten eten. Die hebben met de natuur niks meer te maken, want die moeten vreten, omdat er gevreten in de vijver zit. Ja. En dus wat blijft er van die vis over niks. En die halen gewoon over. Ze wil ze of niet wil, ze mos. Nou, dat vind ik dan een beetje dierenmishandeling, dat hoeft voor mij ook niet. De mensen moeten kunnen zeggen vandaag wil ik niet en klaar, bekijk het ook maar met de gerommel. Dat deed ik vanavond of morgen wel niet op en dat blijft toch liggen. Opgegeten wordt het.